we zijn hartstikke blij om weer terug te zijn, om samen het woord van God te bestuderen. Dank je voor de oração, zo met de keren. Romana, met de kort, de oração. Dank u wel voor alle gebeden. A sombra, mais oração, mais poder. Ja, natuurlijk. Hoe meer zielen die bidden, hoe meer kracht wij door kunnen gaan met het woord verkondigen. Dan tem een mensagem de Deus está avançar, o inimigo também está tropa e não avançar. Ja, terwijl het woord van God zijn voorgang krijgt, het vijand staat niet stil. Pero ja, nós acaba com um Deus victorioso. Maar we weten dat we al overwinnaars zijn in Christus. Que men na turcos kubing ta gewoon prueba, nós temos que passar ding. Alles wat komt is gewoon eigenlijk een beproeving dat wat ieder van ons doorheen zou moeten gaan. Wat Deus não pode glorificar. Zodat God zijn naam verheerlijk wordt. E assim nós também seguir Nou, parte de estudo. we gaan door met het onderdeel van de studie. Bom, o que me dizer, nós temos motivo para agradecer Deus também. Nou, we zijn God heel erg dankbaar. Por o mesmo motivo estava nós ter o de vida. Het eerste is dat we kunnen ademen. Juist, nós por cana, nós por mover, nós por papia. We kunnen lopen, we kunnen praten. Ou bem, nós tomamos gewoon maneira for granted, maneira tacos normal. Soms nemen we dat aan als iets gewoonlijk, iets normaal. Pero we temos opende com por alanta. Maar vandaag zijn veel mensen die niet zouden kunnen opstaan. Of ten alanta com diferente malestar of dolor. Of zijn heel veel mensen met ziekte strijden. We zijn turcos, tur die nomes toen agradecer Deus para isso, né? Dus elke dag opnieuw moeten we God danken dat we gezond of hier kunnen zijn. Nós tem a bendição de por viva. We hebben het zegen om te kunnen leven. E eu estou contente também com nosso técnico, nosso irmão Steven, está junto com nós back para nós por começar aqui programma aqui. Nou, we zijn heel blij dat Steven, onze producer, terug is, zodat we deze programma voort kunnen zetten. De peça principal do ministério aqui. Een belangrijke stuk in onze ministerie. Se nós quer coordenadora junto também tur dia de novo. Laten we ook Steven blijven in het gebed houden samen met zijn gezin. Pedir sua proteção. Om God zijn bescherming te vragen. Vamos possível que mensagem para outro gente não também escuta. Zodat we wat we hier doen door kunnen gaan. Zodat het boodschap ook naar andere huizen of anderen kunnen aankomen. Oké, we nós também assim algo diferente. Nou, vandaag beginnen we met iets heel anders. Nós também assim quiz lá nos visa. We gaan beginnen met een soort quiz. Anto Als een soort samenvatting. juist, anto é quiz mesmo um samenvatting correto, que men. Ja. É hora me também assim é pergunta não, é contesta não multiple choice. Er komen een aantal vragen op het scherm straks. Antwoorden zijn meerkeuzevragen en of vals of waarheidvragen. Juist. Anto nós está em 30 segundos, toch? 30 segundos. Jullie krijgen 30 seconden om de juiste antwoord voor jullie zelf thuis op een papier te schrijven. En we zullen dan na de 30 seconden gelijk het antwoord achteraan even presenteren. Ok. En uitleggen. Bom, nós Is está het claro, duidelijk? está claro, vamos começar Zijn we que klaar? é para minha pergunta. Ja? Nou, ik denk het wel, hè? Ok. Com minha We pergunta. gaan beginnen. Eerste vraag. Nou, gelijk in het Nederlands. Waar waren de 7 kerken gevestigd? A. Rome. B. Azië. C. Klein-Azië, het hedendaagse Turkije. Of D. Het Perzische Rijk. Jullie tijd gaat nu in. Ik zal het weer opnoemen. Waar waren de 7 kerken gevestigd? A. Rome. B. Azië. C. Kleine Azië, het hedendaagse Turkije. Of D. Het Perzische Rijk. We hebben het hier over de kerken vanuit het boek Openbaringen. We zijn bezig in het boek Openbaring. En er zijn een aantal brieven naar een aantal kerken gegaan. En waar waren deze kerken bevestigd? En de tijd is om. Wat is de juiste antwoord? C. Kleine Azië.
Kleine Azië, het hedendaagse Turkije. Dus natuurlijk, als je het zelf goed hebt, doe je maar een krulletje. En we gaan nu kijken waar we het antwoord kunnen vinden. De openbaring, capítulo 1, versículo 4, te bisau. Openbaring 1, vers 4 zegt. Ah ja. Ja. Johannes aan de 7 gemeenten in Azië. En bij ons Dus- mira, caminda e iglesia dat we ubica, dat we de Asia Menor. Dus waar de 7 kerken die openbaring over spreekt, is nu Azië. Sombra Pablo estava na Patmos, Azië. o estava da queda, na Ásia, van direção de Ásia Menor. Johannes bleef op het eiland Patmos en die was geciteerd, het was dichtbij Kleine Azië. Juist. Kleine En hoor ik Azië, caminha Turkije. waar nu eigenlijk Turkije is. Ja, nou, als je het goed hebt, nou, applaus. Thumb up. Goed zo. Eerste vraag goed, hoop ik. Oké. Tweede vraag. We gaan door naar de tweede vraag. Welke twee kerken hebben geen berisping ontvangen? Welke 2 kerken hebben geen berisping ontvangen? A. Smyrna, Philadelphia. B. Sardis en Smyrna. C. Ephesus en Philadelphia. Of D. Thyatira en Sardis. Jullie tijd gaat nu in. Welke 2 kerken hebben geen berisping ontvangen? A. Smyrna. Berisping is net als van even een trekje aan je oortje. Welke 2 kerken hebben even een trekje aan hun oor gekregen? Geen trekje, juist. geen trekje aan hun oor gekregen dat ze even op de verkeerde weg waren. Smyrna en Philadelphia, Sardis en Smyrna, Ephesus en Philadelphia, Thyatira en Sardis. En de tijd is nu. De juiste antwoord is Smyrna en Philadelphia. en Philadelphia. En we gaan even kijken van waar we dat kunnen vinden. Ze betekent in de openbaring, hoofdstuk 2 en 3. Kijk, we hebben orbo lezen tour de iglesia, na. Dus wanneer je leest over al die 7 gemeenten, We mira dat het dos niet het unico que não há halai trek na oreia. kan je zien in hoofdstuk 2 van Openbaring, hoofdstuk 2 en 3, dat die 2 gemeenten hebben geen trekking aan hun oren gekregen. Juist. Hebben geen pakslag gekregen. Dan dat Oké. is een trek. Nou, als jullie het goed hebben, ook weer een pluimpje. En we gaan door naar het vraag 3. Vraag 3. De bisa. Qua iglesia Jesus abisa kuta pone na prueba. Esnan kuta yama na mes apostel. Maku nota. Vraag 3. Tegen welke gemeente heeft Jezus gezegd: ik weet uw werken en uw inspanning en uw volharding en dat gij de kwade niet kunt verdragen en hun op de proef gesteld hebt. Die zeggen dat zij apostelen zijn, maar niet zijn en dat gij hen leugenaars hebt bevonden. Openbaring 2:2. Welke kerk heeft Jezus dit gezegd? A. Smyrna. B. Ephesus. C. Thyatira. En D. Philadelphia. Tijd gaat nu in. Ik zal het weer nog een keer lezen. Dus tegen welke gemeente heeft Jezus gezegd: ik weet uw werken en uw inspanning en uw volharding. En dat gij de kwade niet kunt verdragen. En hen op de proef gesteld hebt. Die zeggen dat zij apostelen zijn, maar niet zijn. En dat gij hen leugenaars hebben gevonden. En de tijd is afgelopen. De juiste antwoord is Fali. Efeso. Gemeente Ephesus. En waar kunnen we dat vinden? Openbaring 2:2. De bisa. Openbaring 2. Je bota pone na prueba. Esnan kuta yama na mes apostel. Maku nota. Je bota een zaak nang te falso. Yes, nou, dat is de tekst dat ik net heb gelezen. En dat kan je terugvinden in Openbaring 2:2. Dat is de brief aan de gemeente Ephesus. Oké, dan zie ik Nou. hoe next questions, pergunta. Vraag 4. Qual iglesia Jesus abisa
me conocebo tribulação e pobreza, sin embargo, botarico. Que a gente também usa o pedir citat não, que tem que Deus avisa de igreja não, como nossa papel de igreja não. Oké. We hebben veel citaten gebruikt, wat Jezus ook aan de gemeente heeft gezegd. Dus er worden heel veel citaten gebruikt. Oké? Dus net als bij deze vraag ook, worden citaten, de vraag is... Even kijken, vraag 4 hè. Tegen welke gemeente heeft Jezus gezegd: ik weet uw verdrukkingen en armoede, hoewel gij rijk zijt, en de laster van hen die zeggen dat zij Joden zijn, toch niet zijn, maar een synagoge des Satan. Tegen welke gemeente heeft Jezus dit gezegd? A. Thyatira. B. Efeso. C. Smyrna. Of D. Philadelphia. Nogmaals, tegen welke gemeente heeft Jezus gezegd: ik weet uw verdrukkingen en armoede, hoewel gij rijk zijt, en een laster van hen die zeggen dat zij Joden zijn, doch niet zijn, maar een synagoge de Satan is. Dit vinden we in Openbaring 2:9. Ik heb net een blundertje gemaakt. Jullie het hebben gehoord. Ja. En de tijd is afgelopen. Ja. En de juiste antwoord is, Vali? Smyrna. C. Smyrna. Agora igreja de Smyrna, daí de duas igrejas, também estava tendo perseguição, que não estava tão mal. We hebben even een technische probleem. Oké. Oké. Dus weten we nog, de gemeente Smyrna was de tweede gemeente waar, die eigenlijk arm waren, maar rijk was aan wijsheid. Senta pobre material, pero rico espiritual. Juist. Esta bisiginan, en Revelación 2, versículo 9, me conocebo tribulación y pobreza, sin embargo. Kunnen we de antwoord terugvinden. Juist. Nós estamos para a seguinte pergunta. E esta bisa. Oké, wacht even hoor. Is het geluid dan wel terug? Ja hè? Sim, Oké. monitoreia. Oh ja, want oké. Nou, we gaan door met vraag 5. Na qual igreja Jesus da bisa, tem firme na lo que você tem. Me questão de escape está já que não é. Oké. Então escape é pergunta que você traande uma lubida que nós não chega na igreja Thyatira ainda. Que mesmo está escape está curato, tem um bônus. Como que nós não passa desse ainda. Oké. Ok, assim que seguinte pergunta. Vraag 6. Na qual igreja Jesus bisa, que tolerar a mulher Jezabel? Aha, vraag 6 zegt. Oké. Welke gemeente heeft Jezus gezegd dat wij de vrouw Jezebel tolereren? A. Pergamo. B. Thyatira. C. Sardis. Of D. Smyrna. Ja, misschien deze is nog niet ter sprake nog gekomen. Maar kijk maar even of jullie het nog kunnen antwoorden. Sim, mas esta igreja Thyatira, nós não chegamos. Então, tem duas perguntas com uma puma skibi, pero lubidando eigenlijk nós chegamos na Thyatira ainda. Pero se nós vamos contexto em Revelação 2:20, In Openbaring 2:20 kunnen we het antwoord terugvinden. esta bisa mas mitinha está aqui contra bo, que bota tolerar a mulher Jezabel, quem está chama su mes profeta, e tá sinha e tá riba servidona, riba mal caminho, para não cometer acto de imoralidade e come coisa não sacrificar na ídolo. Ja, we kunnen dat lezen in Openbaring 2:20 die zegt. Maar ik heb tegen u dat gij de vrouw Jezebel laat begaan, die zegt dat zij een profetes is en dat zij leert en verleidt mijn knechten om te hoereren en afgodenoffers te eten.
kunnen we het antwoord vinden, maar in het studie zijn we nog niet zo ver. Juist. Dus onze excuses hiervoor. Nós trabalhamos na bes. Maar jullie weten de antwoord. Juist. Nós dedicamos op na Pergamo, so para Pergamo te coisa comisa. Se nós como de Pergamo, bom, Smyrna, niet Smyrna, Thyatira também deve cair. Oh ja, we waren veel in gemeente Pergamo gebleven, omdat daar is het echt het valsheden en het vervalsing en het omswitsing van geloof binnengekomen. Maar we zijn een klein stukje in Thyatira gegaan, maar we moeten nog verder in Thyatira, waar we deze stukje ook nog Juist. Só que dan in Thyatira, komen. dat mesmo Romano também de maneira de funcionar. Ja. In Thyatira zijn dezelfde groepering, of Romeinse groepering, ja, bezig. Alleen maar ze zijn een beetje veranderd van leer hier zo. Ok, nós estamos para a seguinte pergunta. Maar we gaan door met de volgende vraag. Sabe que tige general é book de revelação. De revelação de quem está. Het boek Openbaring. Van wie is de openbaard? Vraag? Vraag 7 is dat, hè? Sí. Eta A. Juan. Jude Zebedeo. A. Juan, de kind van Zebedeo. B. Sint John. C. Juan Bautista. Juan de Doper. Johannes de Doper, sorry. Of D. Jezus Christus. Dus, van wie is de openbaring in het boek Openbaring? Van wie is de openbaring in het boek Openbaring? Johannes, de zoon van Zebedeo. Sint John. Johannes de Doper of Jezus Christus? Interessante. Ja, en de tijd is afgelopen, zoals jullie horen. Het antwoord, Rufali. Jezus Christus, Jesus Cristo. D. Het openbaring is van Jezus Christus. Se botar em Eden, Revelação 1:1. Então, bisabo, é revelação de Jesus Cristo. Aha, en dat kan je vinden in Openbaring 1:1. Het openbaring van Jezus Christus, welke God hem gegeven heeft om zijn dienstknechten te tonen. Hetgeen weldra moet geschieden en welke hij door de zending van zijn engelen aan al zijn dienstknechten Johannes heeft te kennen gegeven. Juist. Openbaring 1:1. Lo que Juan escreve, não é só revelação, não revelação de Jesus. Dus, Jesus a confia. dus Johannes heeft het boek Openbaring gegeven, maar het is niet zijn eigen openbaring, maar het is de openbaring van Jezus. Mas no book Revelação, Jesus está o plama chiqui dentro book aqui. Dus eigenlijk het boek Openbaring gaat over Jezus. Pensei, bom, não quero estudar o book Revelação, pessoal, bota perto, sim na dulçura dentro. Dus je kan het boek Openbaring niet overslaan. Je moet het bestuderen, want er zit echt zo'n zoetigheid eraan. Want het gaat alleen over Jezus. Juist. A seguinte pergunta. Volgende vraag. Quem está color receber e promete bendição dentro do book de Revelação? Wie zijn degenen die gezegend zullen zijn volgens het boek Openbaring? Nós agora toch, esta bisa de bendição dentro do book de Revelação. In het boek Openbaring hebben we gelezen dat je zal een bepaalde zegen krijgen, een speciale zegen. Sim. Quem está color a bendição aqui? Wie zijn degenen die deze zegen zal ontvangen? Bom, é contexto, não. Possível contexto. A. É só que leça, tende e paga atenção. Degene die leest, hoort en luistert. Aha, sim. Ja. Interdeu sua criação. B. Iedereen in de creatie van God. Ja. C. Estão com tende. C. Degene die luisteren. D. Estão com pagar atenção. Of D. Degene die echt aandacht besteden. Oké, welkom. Bendição especial tem pena aqui. De boek Revelação, na quem cita? Wie zijn degenen die gezegend zullen worden volgens het boek Openbaring? Estão com tende. B, C of D. of D.
Ja, de tijd gaat nu om. Het antwoord is Fali? Es un culesa tende y paga atención Ja. a lo que está para escribir. En waar kunnen dat die we dat vinden? Revelación 1:3. Ya te avisa. Ja. Bendicionata es un culesa están que tende palavra de profecia y que paga atención en costan que está para escribir denje. Juist, Openbaring 1 vers 3 zegt, zalig hij die voorleest en zij die horen de woorden der profetie en bewaren hetgeen daarin geschreven staat, want de tijd is nabij. Juist. Juist. Que men en dat is escuta die tende zo. Dus het is niet alleen maar luisteren, En dat is paga atención dus zo. het is niet alleen maar aandacht besteden, Pero et lesa tende y paga atención. dus het is lezen, luisteren, aandacht besteden. En hier in deze vertaling zegt het heel mooi, en bewaren. Juist. Dus Isso é je o mais bewaart het in je importante. hart, hè? Sí, esse é mais bom traduzir ainda. Que men potungu retener é lo que bota sim. Juist. É isso, Ja? seguro. Hoe staan we met de vragen? Hoeveel goed, hoeveel fout? Nou, het is een leerproces, Sim. het is een samenvatting Sim. voor jullie zelf ook. Juist. Então estamos watend daar. Dat Dus is het. om te kijken wat nog in dat, Juist. wat is nog bijgebleven. Nou, we gaan door. Ok, mas também a seguinte pergunta é se é verdade ou falso. Então ponência, então me escolhe qual é a verdade ou é falso. Deze vraag gaat om vals of waar of niet waar. Sorry. Então bisa, igreja de Éfeso está representa o período caminho cristianismo a uni com paganismo. Oké. Het gemeente Efeso is het gemeente wanneer de gelovigen gemengd hebben met het ongelovige of het christelijkheid is gemengd met het niet-christelijk. Sabe que Het está claro? pagan. Éfeso está caminho de la mezcla, não só. Klopt deze citaat? Verdade ou Ah. falso? Is het waar of B niet waar? A. Waar of B niet waar? Ja, mas tem mente na trás que Éfeso, daqui a passo de Éfeso outro be. Ja. De tijd gaat. 5, 4, 3. Wanneer is de mengelmoes plaatsgevonden, mensen? En de tijd is afgelopen. Wat is, wat is het? Falso. antwoord? B. Vals. Que a passo de inglês Éfeso? Éfeso estava caminho de doutrina estava puro. Het gemeente Efeso. Wat is er gebeurd in de gemeente Efeso? Daar was het evangelie zuiver, puur. Weten we nog? Aqui não estava te apóstolo de igreja de Éfeso. In de gemeente Efeso, daar is het gemeente waar de apostelen zich zijn mee begonnen. E não estava saminatur estão com a pista com anta apóstolo. En hun waren aan het doorgronden iedereen die zich een apostel noemde en niet waren. Para waku nanta klop que verdade of não. En om te kijken of ze echt met de waarheid mee bezig zijn of niet. Talvez essa aqui está falso, porque em Éfeso estava de nenhum mescla de paganismo e cristianismo. Dus daarom is deze antwoord vals, omdat in de gemeente Efeso was nog geen mengelmoes gekomen. Juist. Okay. Ok, dan zie je 10. Zeg je met de dimensie koos, verdade of falso? Oké. De volgende vraag is ook dezelfde. Waar of niet waar? Sim. Sim. Waar of niet waar? De volgende vraag. Den tempo de Pérgamo, não estava tem nenhum cambio de verdade de Deus. In de tijd van gemeente Pergamo was er geen veranderingen of valsheden in het evangelie gekomen. Waar of niet waar? Dus in de gemeente van Pergamo, dan moeten jullie even teruggaan. In de gemeente van Pergamo, wat was daarmee bezig? Wat was daar? Wat hield Que estava ze? um rol. Ja, wat hield ze daar zichzelf bezig? Klopt deze stelling? Was er een verandering plaatsgevonden in de waarheden van God? Of não, estava em cambio. Of was er geen verandering?
Oké. Tien, tien, tien. Denken, denken, denken. Tiene los chicanos. Tic tac, tic Tik tac, tak, tic tik tac. tak, tik tak. Hey. Algo daí primeiro é que me um par de Zijn seconden we- extra. Ja, jullie hebben een paar seconden extra gekregen. Wat is gebeurd in de gemeente Pergamo? Ja, de tijd is afgelopen. Wat is de... E essa aqui tá falso. Dit is vals. Só não sabe que o Pérgamo tem não é coisa como isso vai completamente obes. Caminho é paganismo mescla cristianismo. Oké, nou, we weten al dat in de gemeente Pergamo, daar is het helemaal verkeerd gegaan. Want daar is juist het christendom is gemengd met het pagan, het niet-christelijk. Juist. Ok. Seguinte pergunta. Vraag 11. Também também é um verdade ou falso? Ook waar of niet waar? Satanás tem um trono arriba terra voor de qual het funciona. We wachten even tot het vraag op het scherm komt. Ja, oké. Satan heeft een troon hier op aarde. Waar hij zich zijn functie of zijn dingens voortzet. Waar of niet waar? A. Waar. B. Niet waar. En de tijd gaat nu in. De duivel heeft hier op aarde een troon. Klopt dit? Van waaruit hij zijn kwaadheid voortzet. So mi relógio também tem pantalla para nos nos We hora. moeten upgrade dit, upgrade dit. 10, 7, 6, 5, 4, 4, 3. 2, 1. En Ja, het wat tempo is de juiste acaba. antwoord? Verdade. Dat is waar. Pa sombra. Nós tá agora, nós tá lendo tem Revelação 13. We weten nog dat we in Openbaring 13 hebben gelezen. Nós mira, o Satanás tem um trono. Waar we hebben gelezen dat de duivel een troon heeft. Pero fe na Revelação 2:13 da nós acaba. Misa onda bota Bíblia, caminho da Satanás o trono tá. Waar primeira Revelação 2:13. Oké, we gaan eerst naar Openbaring 2:13. Juist. Openbaring 2. Ja, waar die zegt. Even kijken. Ik weet waar gij woont, daar waar de troon der Satan is. Kemen. Het duidelijk. Kemen wat mira. Duidelijk. Satanás tem um trono riba terra. Dus, Kemen sei não pode discutir over dit. dus Satan heeft hier op aarde een troon. Kemen fora. En de discussie. Juist. Fora Satanás tem um trono riba terra. Nós não pode ignorar a coisa aqui. Dus nu dat we weten dat de duivel een troon op aarde heeft, dus we kunnen het niet voorbij laten gaan. We kunnen het niet doen alsof het niet zo is. Satanás não quer a mim com a bom seguro. Want de duivel wil mij en jou ook niet goed zien. Tá pensei nós mestre bij Satan com onde tá su basicamente operar. Daarom moeten we bestuderen om te weten waar is zijn huis. E Waar te- is die troon. Juist. Para você e para você preparar para hora bom mira ataque não tá surge. Zodat je weet en voorbereid bent wanneer de aanvallen komen. Tá pensei nós Wereld. via passar last via nossa paraqueto riba a igreja Pergamon aqui. Daarom zijn we vorige keer echt blijven stilstaan en de gemeente Pergamon helemaal heb uitgespit. E também trono de Satanás. En ook het troon waar de Satan is. Se o tempo permitir, nós vamos ter mais leu dentro trono aqui, pessoal. Als de tijd ons geeft, dan kunnen we een klein stukje nog verder gaan op deze troon. Pastor, o trono aqui está open interessante, importante para nós saber. Want deze troon is heel erg belangrijk dat we weten waar het zich bevestigt. É tur hoe que nós precisamos de trono aqui, tur nachi. We moeten eigenlijk alle hoeken, alle straten van deze troon goed weten. Pastor, o inimigo está experto de mentira. Want deze vijand is gewoon goed in leugens. Juist, pensei, não, mas botinho echt vai o aqui com aqui turbanda para e não por logo para enganar. Dus we moeten het heel goed bekijken, zodat je niet bedriegd wordt. Eu não sei o que pergunta lá, mas depois nós vai dançar aqui. Oké, we gaan door naar de vraag. Seguinte também de verdade ou falso. De volgende is ook waar of niet waar.
Esta bisa, Satanás a passa seu trono para outro e a dona é tour poder e gran autoridade. Satan heeft zijn troon aan iemand anders gegeven en deze persoon zijn kracht, zijn macht en zijn totale autoriteit gegeven. Is dit waar of niet waar? Dus deze citaat zegt dat de Satan zijn troon aan iemand heeft gegeven. En deze persoon zijn kracht, zijn macht en een totale autoriteit gegeven. Klopt deze citaat? Of heeft hij zijn macht voor zichzelf gehouden? En vanuit daaruit doet hij zijn ding. Is deze citaat waar? É mais interessante. Agora sabe que Satanás tem trono, ela passe over para onde? É qualquer verdade ou falso. Nós temos de aqui. Het conheci, nós temos que passar papel over de. Komt dit bekend in de oren? Weten we dit nog? En de tijd gaat. Wat is de juiste antwoord? Verdade. Dat is waar. Que men, Satanás tem trono. Dus de duivel heeft een troon. E ela passa het trono aqui over. En hij heeft deze troon overgedragen aan iemand anders. Dat kunnen we lezen in Openbaring 13. Eu também sei, é dragão tá aqui em diabo, a donar seu poder e seu trono e gran autoridade. En het beest dat ik zag was een 13:2, toch? Juist. Oké. Ja, en het beest, maar hier gaat het over het beest. Por a tradução é mais 3, vers 3. En ik zag een van zijn koppen nu. Vers 1. Een dodelijke nas. En ik zag uit de zee een beest opkomen met 10 horen en 7 koppen. En zijn horen 10 kronen en op zijn koppen namen godlastering. Nou, a tradução é completamente rubé. Openbaring 13:2. En het beest, zag je dat het gaat pad over? Ja, het klopt. En het beest dat ik zag was een luipaard gelijk. En zijn poten als van een beer en zijn muil als een muil van een leeuw. En de draak gaf hem zijn kracht en zijn troon en een grote macht. Sim. Ze zijn samen. Agora, na SAPC, no. Dan hebben ze samengevoegd. In de Nederlandse vertaling is het een stukje samengevoegd. In het Bijbel Santo is het net een andere citaat. Ok, nós temos que eu mirei que ela transferi het trono de over. Ja, en de draak gaf zijn kracht en zijn troon en een grote macht aan deze beest. Maar zoals, het mensen functioneren, bota mirei toch? Dus als hij zelf in opdracht komt, dan kan je het zien. Het is duidelijk, maar hij gebruikt mensen. Juist, que meta usa rende hoor, para esconder atrás e laganas lo que é. Maar de duivel gebruikt mensen om achter zich schuil te houden, om eigenlijk wat hij wil doen tot zijn doel te kunnen bereiken. No, ta paz mundial que, no, ta boa intenção, ta se bom obra. Ja, de duivel heeft niet altijd de schuld. Que men, het tem imagem qual het esconde su trás. Dus hij heeft een beeld of imagen die hij achter schuilt. E para logra ganha e chega na sua meta. Zodat hij dan eigenlijk liegt en bedriegt om tot zijn doel te kunnen komen. Qual te logra ganha nós que planeta Terra. Wat eigenlijk is om ons te bedriegen die hier op aarde wonen. Talvez se avisa, nós temos que buscar profundo para nós saber quem onde é trono que está. Daarom heb ik gezegd, we moeten echt diep gaan zoeken van waaruit is deze troon? Waar bevindt deze troon? Juist. Van waaruit werkt hij? Correcto. E last último dia, nossa para que triba je acaba assim. Pero a vez se nós logra sair mais deep dentro. Ah, nós sabemos que seguinte pergunta. Ja. Quem é dragão of Satanás aduna seu trono, poder e gran autoridade? Agora, mas você não me sabe só se ela aduna seu trono, sua autoridade, seu poder over. Ora, eu tenho que quem ela aduna é poder aqui então. Oké, volgende vraag. Wie heeft deze draak zijn troon, zijn macht en zijn grote autoriteit gegeven? A. Aan een slang. B. En hij heeft het eigenlijk niet gedaan.
C, collega de GMS. C, een collega van hemzelf. D, na e bestia. D, aan het beest. Aan wie heeft deze draak zijn troon, zijn macht en grote autoriteit gegeven? Wat zegt het woord van God? Voor mij hebben we het net gelezen. Hè? Ja, pero nada, para. Penwa kutu na Even laptop. kijken of ze wakker zijn hoor. Zijn jullie wakker? A, aan een slang. B, hij heeft het niet gedaan. C, aan een collega van hem. Of D, aan het beest. En de tijd is afgelopen. Wat is het? E bestia. Aan het beest. En dat kunnen we ook zien in de openbaring Juist, nog steeds 13, ja hoor ik aba. 2, wat we net hebben gelezen. Ela tá bom para não saber, ela não é bestia, outra que bestia que tanto. O bestia tão bestia of simbologia de algo. Nou, hij heeft zijn troon, zijn macht en zijn autoriteit aan een beest gegeven. En nu moeten we kijken, wat is deze beest? Voor wat staat deze beest? Wat is deze beest? Een mens? Iets? Wat is deze beest? Tá pensando, nós também aqui seguinte pergunta, ora te puntra. Kiko bestia significa de boek de Revelation. Dus de volgende vraag is, wat is de betekenis van een beest in het boek Openbaring? Dus wat é possível acontecer? A, força. Een kracht. B, peligro. B, een gevaar. C, notificação. Het heeft geen betekenis. D, reino of imperio. D, een koninkrijk. Dus wat is de betekenis van een beest in het boek Openbaring? A, een kracht. B, een gevaar. C, het heeft helemaal geen betekenis. Of D, een koninkrijk. Você quando ela começa a correr, Ja. Ja, goed hoor. Ik zie de antwoorden al hier op het scherm. bom. Goed. Mas aluno na kita Ja. tieseng en hong ita. Pluimpje allemaal voor jullie hoor. En de tijd is afgelopen. Wat is de juiste antwoord? D. Reino of imperio. Het koninkrijk. Een koninkrijk. Que man, agora que é mais interessante, pessoal. Nós lemos o diabo tem trono. Dus we hebben gelezen de duivel heeft een troon. Acha bonita? Heel mooi. Nós lemos que ela transfere seu trono over Dus aan nosso trono só. we Poder e grande autoridade. We hebben gelezen dat hij zijn troon heeft overgedragen aan een beest. En niet alleen maar zijn troon, maar zijn macht, zijn kracht en een totale autoriteit. Agora, é televisão nós, ela entrega a quem bestia. En het woord zegt ook, hij heeft het overgedragen aan een beest. E nós mira que bestia significa imperio of reino. En we hebben gezien dat een beest betekent een koningschap of een koninkrijk. Bro, in Daniel 7:17, het sabe se também. En als je ziet in Daniel 7:17, Dus é quatro bestias na grande aqui, tá quatro rei culolanta for de etera. Dus agora a imagem de Daniel, assim, sonho de Daniel, me queimem. in Daniel 7:17 kunnen we ook weer lezen, die grote dieren, zijn vier koningen die uit de aarde zullen opkomen. Juist. Queimem, rei, mas tem império, senão é puta rei. Queimem, Dus een koning moet een koninkrijk hebben, anders kan die geen koning zijn. queimem, pensei, ora, el reino, ela entrega reino, império. Se não sai ora aqui, Dus zijn troon heeft overgedragen aan een koninkrijk. dus ik bij mas was a seguinte pergunta. Wie is koninkrijk? Também dando mais detalhes tocante de bestia. Que Ja. ela passa over sua autoridade e turcos. Oké, we gaan meer in gedetailleerd gaan in de koninkrijk, wie de Satan zijn troon heeft overgedragen. Se nós agora nós lemos em Revelação 10:3, versículo 2, Weet jullie nog, we hebben gelezen in Openbaring 13 vers 2. esta bisa, e bestia come a mira, tava da maneira leopardo, e sua pena tava da maneira pia de bear, e sua boca maneira boca de leão. En het beest dat ik zag was een luipaard gelijk, zijn poten als van een beer, zijn muil als een muil van een leeuw
En de draak gaf hem zijn kracht, zijn troon en een grote macht. Awai pergunta de bing, na onda den Bijbel e beste nang aki tambe te keda menciona. Waar in de Bijbel worden deze dieren ook wel genoemd? A. Daniel vers 2. Hoofdstuk 2, Aha. sorry. Salmo dan capítulo B. 23. Psalm, hoofdstuk 23. C. Daniel capítulo 7. C. Daniel, hoofdstuk 7. D. Génesis capítulo 3. D. Genesis, hoofdstuk 3. Welke van deze 4 antwoorden is waar? Waar in de Bijbel kunnen we ook deze beesten terugvinden? Daniel, hoofdstuk 2. Psalm, vers 23. Daniel, hoofdstuk 7. Of Genesis, hoofdstuk 3. Doe na dos, mas doe dos free films, dos bonus gauw. En de tijd gaat nu in. Wat is de juiste Ja, antwoord? oké. E juist antwoord is Daniel capítulo 7. En de juiste antwoord is Daniel 7. Que man, ora bewado nos agora Daniel capítulo 7, kiko tá passando de inang. Weten we nog wat in Daniel 7 gebeurde? Nos agora com Daniel anya e sonho de bestia nang qual sali for de lamang. Daniel heeft de droom gekregen Ela, van de dieren die uit de zee kwamen. ela sonha que leão, Hij heeft gedroomd met een leeuw, o hala di bosolomba nang. met een vleugel, arendsvleugel op zijn rug. Ela sonha com bear, com três gente entre su gente nang. Hij heeft gedroomd met een beer met drie ribben in zijn mond, in zijn bek. Ela leopardo de quatro cabeças. De leeuwpaard met de 4 hoofden. Bestia espantoso e terrível com outro nome. En een verschrikbarende dier die geen naam had. Pero, botamira, Daniel também tá mencionar e leão, e bear e leopardo. Maar je ziet ook dat in Daniel dat hij weer dezelfde dier benoemt. Que man, e nan também, e pergunta até ore, aqui em Daniel 7 tá mencionar e bestia na também. Dus in Daniel 7 dezelfde dier dan als in openbaring genoemd. Ou me deu ponência falando só que tá verdade ou falsa ponência aqui tá. Oké, en ik ga het citaat doen om te kijken of deze waar of niet waar is. Daniel capítulo 7 e Daniel capítulo 2 tá papo de mesmo evento. Daniel hoofdstuk 7 en Daniel hoofdstuk 2 spreken over dezelfde event. Klopt dit? Verdade ou falso? Waar of niet waar? Daniel 7 en Daniel 2 spreken over dezelfde event. Waar of niet waar? Oh, de tijd is niet gegaan. Jullie hebben weer een bonus. Yeah. Een bonustijd. Que man, você mira Daniel 7 tem bestia não, imagem de sonho de bestia não, quase ali fora de la mão. Dus we hebben gezien dat in Daniel 7 dat die beesten, het beeld van de beesten die uit de zee kwamen. E Daniel 2, nós tá agora a imagem na Nabucodonosor de metal lang. En we weten nog in Daniel 2 het beeld van de metalen. E 2 na kita mesmo coisa of não. En de tijd is op. Ja. Zijn deze twee dingen hetzelfde? Ok, né mana onde está? Ok. Esta verdade. Het antwoord is waar. Que man. Daniel 7 com Daniel capítulo 2, tá falando de mesmo evento. A única diferença Daniel em seu sonho de bestia e Nabucodonosor em seu sonho de metal. Daniel 2 is hetzelfde. Daniel 2 en Daniel 7 spreken hetzelfde event, omdat in Daniel 2 heeft Nabucodonosor de droom gekregen in metaal, metaalvormige beeld in metaalvormig. En Daniel 7 is het in dieren, Juist. dierenvorm. Dus Ah, het is zoals eigenlijk je- dezelfde droom. Só que plaatjes, ja, ons te mira. Een beetje meer eigenlijk aanvulling. Ons misi. Isso vamos mira isso aqui trobe. Já sai da conhecida para nós fazer de acaba. Que vamos mira cabeça de ouro, que leão contra Babilônia. Oké, het hoofd van goud, het gouden hoofd, loopt gelijk met het leeuw, met het arendvleugel. Pecho, braça na de plata. Het borst en de armen van zilver, E me cuta representar medo Pérsia. dat gelijk staat met Medo-Perse. E botanha ber, com três repes não cuta me representar medo Pérsia. En je ziet
ziet ook Daniel 7, de beer met de 3 ribben in zijn bek, die eigenlijk ook Medo-Perse E botar je heup symboliseert. color die brons. Je ziet ook de heup bronsachtig kleur. E botar je leopardo, que representa Grécia. En je ziet de leeuwpaard met de 4 koppen die Griekenland E pienang, representeert. e pienang, e planti pienang te Roma. En de benen en de voeten die Rome representeert. E beest espantoso e terrível que também representa Roma. En het verschrikachtige beest die ook Rome representeert. Quando nós te mencionei, a Bijbel de bisa, e no eles nem que descrever e bestia aqui. Dus wij hebben het niet daar gezet. We hebben het niet gezegd. Het is de Bijbel die het zegt. Die het Rome met een verschrikachtige Juist. beest vergelijkt. Ok. Nós acaba que é pergunta, não? Ja. Eu vou contar com o resultado. De Toen je vragen, 10, toen je slag, de vragen zijn klaar. toen je passa over. Hoe is het gegaan? Nou, jullie kunnen het even thuis zelf optellen. Was het oké? Wisten jullie nog wat? Dat was leerzaam. Was het leerzaam voor jullie zelf? Soms is het goed, want als je dan zo'n test doet, blijft het in je hoofd sneller, hè? Ja. Nou, jullie krijgen even tijd om jullie punten op te tellen. En hopelijk dat het goed is, hè? Sim. Dat ze 10 hebben gehaald. Aí sim, me quer. 9, 10. Saca é aluno na que tá. Vem classe que anda ambo. Não te presta mais bom mês. Ja. Sempre. Goeie leerlingen. Aí você docente do aliás com smaak. Nou, 11 goed en 4 fout. Oh, dat is goed. Não, nada. Dat is goed, Mas dat sobre is fout não arei. Já a wake contesta não que tá correto. Nou, Anto. van onze fouten leren we, toch? Juist. Juist. Dat is goed. Seguro. En next time, terceiro, or se trair repetir a trobe. Maar er komen nog een test hoor. Dus de volgende, dan zal het 0 fouten zijn. Aí sim. Oké, gaan we voor. Oké, Fanny, wou je nog even wat... Ok, ora lá Ik weet niet hoeveel nós. tijd we nog over hebben. Steven? De producer, we moeten even kijken naar de tijd. Sim, sim, um ordem. 20 minuten. Ok. Ja, nou. Ja? Que não está. Nou, misschien is het goed om even door te geven wat we de volgende keer mee zullen Bom. vervolgen en dan gewoon afsluiten. Bom, é seguinte semana, outro semana de hoje poder, Nou, volgende week, als God wil, nós também tem a história, agora bom, nós temos que ver desmissa, plama, este trono aqui, pida. nou, volgende week gaan we verder waar we zijn gebleven door de troon des Satans eigenlijk heel goed te begrijpen en in stukken. Klein, En simplemente. klein. Kleine stukjes. In kleine stukken te verdelen. Que man, nós também vai mais tem a história para nós mirar evento não, pessoal, não, lá copia, só me debira muito claro. Zie je? Sim. Ja. We gaan kijken in het geschiedenis. Om te kijken wat is dan gebeurd en waar we nu... Juist. Pastor, Revelação capítulo 13, que também nós saca o trono, que ela transferia o trono para a bestia. Dus in Openbaring 13, dat we hebben gelezen dat hij heeft een troon. De troon is overgedragen naar het beest. Pero a história cabe não. Maar het verhaal is niet daarbij gebleven. Ora você que lê, você mira que ela é uma herida mortal. Als je verder leest, dan lees je dat deze beest een dodelijke wond heeft gekregen. Nós estamos também ok. Que é herida mortal aqui, Wat significa. betekent deze dodelijke wond? Mas nós temos o esse aí, En dat gaan we volgende keer. nós temos o com ela toma lugar, Kijk, we gaan kijken hoe deze dodelijke wond heeft plaatsgenomen tem história, in geschiedenis. e nós temos com ela cura, a pessoa também sabe, e não estava tão herida que ela morre, ela cura back this way. En dan we gaan verder kijken hoe deze dodelijke wond weer is komen te herstellen. Nós temos com ela cura,
E com het bij atacar a sua maneira de proceder taur. Oké. Dus deze trust, om weer alles samen te vatten, we hebben gezien, de Satan heeft een troon, die troon heeft hij overgedragen aan het beest, en deze beest is een koninkrijk, en die heeft op een gegeven moment een dodelijke wond opgelopen. We gaan kijken hoe is dat te plaatsen, hoe is dat gekomen, wanneer is deze dodelijke wond te herstel gekomen, en met welke, zeg maar, plannen die heeft hij zijn werk voorgezet. Dus lang bij toch wat ik denk in de Bijbel, Revelation 13, versículo 3, para nós mirar erida, com het We gaan mentioné. heel even terug in het boek om te kijken van hoe het woord dit beschrijft. Openbaring? 13 vers 3. Oké. Esta bisa, e me amira onde su cabeça como se fuera essa que a ordem herida para muri, e sua herida fatal a ordem curar, e intertera a queda assombrar, e a seguir tras de bestia. En ik zag dus hier, spreekt Johannes, een van zijn koppen als ten dode gewond en zijn dodelijke wond genaad. En de gehele aarde ging het beest met verbazing achterna. Maar mira que Jesus de, que me eta como se quando você em holandês, você como se fuera, não quando você. Gewoon ten dode gewond. Oké. Dus net niet Sim, dood. net niet. Que me eta maneira etaba ta herida mortal, perda bisa herida cura. Ja. E então sempre mais interessante tá, olha a cura, eta bisabo e etera a queda assombrar, aqui nasce é seguir tras de bestia, imaginavo. Ja, en het zijn dodelijk gewond genaast. Dus deze beest is eigenlijk gewond geraakt. Het is niet dood, maar het is gewond geraakt en ze dodelijk gewond genaast. En de gehele aarde ging het beest met verbazing achterna. Bom, mira, é poder que tinha, não? É poder da bem DJ, você agora quem a do é poder. Dus hier zien we al ook het kracht dat hij heeft. Hè? Maar we niet vergeten, de kracht en de macht komt niet vanuit het beest zelf, maar het komt van de Satan. Amen? Outros irmãos, você vai o que ora é da mortal aqui, que significado em história, para nós identificar e rende of e sistema que está funcionando assim aqui. Dus volgende week gaan we weer terugduiken in het geschiedenis om te gaan kijken wat er toen is gebeurd dat deze beest een dodelijke wond heeft opgelopen en ja. E nós temos também como het vai funcionar de nos tempo hoje. En hoe hij zich voort zal zetten met zijn plannen in onze tijd van nu. Que mais nós vai elaborar de papel de budget, outros irmãos, Deus poder. En dit is gelinkt aan welke gemeente, Rofani? Pergamo en Thyatira, beide. Oké, dat jullie weten, we zitten nog steeds in het gemeente. Dus we zijn niet afgewijkt, maar dit allemaal heeft te maken met in de periode van Pergamo en Thyatira. Juist. Oké? Wat er toen is gebeurd. Juist. Então, cambio de lugar, mas etapa imperial, poder político lá medicina. Want er was een verandering plaatsgevonden in de gemeente van God. Dus de valsheden zijn binnengekomen. En toen was het papaal, is eigenlijk het Romeinse katholiek aan macht gekomen. En je hebt dan het macht van het politiek en het macht van het christelijk. Die zijn samengevoegd. Klopt dat? Sim, que men esse talvez Pergamo que Thyatira tá junto, pessoal, é junta bate espiritual que ela bem para seguir Caen eigenlijk. Dus want je moet zien, gemeente Pergamo en Thyatira zijn samen. Want de ene is meer het politieke gedeelte en de andere is meer het christelijke gedeelte. Juist. Amen. Outros irmãos seguir essa parte aqui, me queda me danke para atenção, danke voor escuta e passador de coisas conosco. Nou, nogmaals ook van mijn part bedankt dat jullie weer, het is best wel laat nu in Nederland, maar dat jullie echt de tijd hebben genomen om samen met ons het quiz door te nemen en deze studie ook voor te kunnen zetten. En dat we dan ook elke week opnieuw dit mogelijk kunnen maken. Juist, amen. Laat ons seguir essa oração, seguir pedir proteção para a mensagem seguir avançar. Ja, laten we gewoon in gebed blijven, zodat we
Voordat dit wat we aan het doen zijn, door het boodschap voor te zetten en naar jullie en jullie natuurlijk weer zo verder. Ja, dat het niet zal stoppen, hè? Dat het zo voor zal gaan. Ok. Bom, ora de la reação assim que tem palavra para Bisa. Nee. Ok. Eu orei outra semana, nós estamos agora trove com mesmo entusiasmo, mesmo smaak. Aqui não tá, nós também trove com mesmo candela, nós também tá trazer mensagem na aqui. Com nosso técnico producer, tem background que tá ambo. Broeder Steven. Que man, outra semana, poder de Deus. Dat Deus só para nós, nada outro. Alleen maar God kan ons stoppen, niemand anders. E me daquele Deus que para a mensagem. En ik denk niet dat God dat de boodschap zal Esse stoppen. nós lotei, nós estamos met disponível We zitten onszelf gewoon gebruikbaar para nós guardar usar. als instrumenten om gebruikt te worden voor het koninkrijk van God. Nós terminar com palavra oração. We zullen even bidden. Dada Deus, ao tarde e noite, Senhor, nós te agradecemos no primeiro lugar. Danke por a laga nos passador de estudo de ao noite, conosco por assim, mas e recapitular aquilo que nós assim anterior. Dada Deus, permitir, Senhor, que o Espírito Santo porque da corda nós lo que nós assim, como as que o dia não passa, pero este sunco da queda manda essa aqui na nos mente, para nos queda corda turcos. Esse é trabalho, Senhor, agradecido por a obra do Espírito Santo de nós. So tete sunco balaga atrás, Senhor, para guiar nós de verdade completo. Depois o bencheiro humano na Holanda, que o tour se manda de novo, tá rápido na lugar, que o smack para não prosseguir palavras, estúdio, tá com uma grande mente bendicionada, permitiu que não por sinta é bendição especial que o balaga de boca revelação aqui, que a minha obisa bendicionada é sunco lesa, é sunco escuta e pagar atenção, ao minha obisa retener o que eu vou estudar. E você mirar ver que não está disponível para acessar aqui, bendicionar ricamente, Senhor. Pediu também para bendicionar aqui na lugar, aqui ricamente, bendicionar cada equipe, cada coisa que tu vai usar em ministério aqui, bendicionar cada pessoa que tem a ver com essa aqui, e permitir tudo coisa para cada que for em vontade. Queda conosco resto de dia, nossa oração e pedimento, nosso digno, que se pede tudo isso aqui na, em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amen. Tot volgende week.